Onder de bregen worden de riemen nog een laatste keer checkt voordat dit zwiergewicht de loft in gaat. Ja, dat is spannend. Ja. En het gaat allemaal goed, daar twijfel ik niet aan. Maar het blijft natuurlijk spannend. Na 100 jaar komt hij weer van zijn plek af. Ook al schudt de bregen er solide uit, het onderhoud is hut nedig voor de veiligheid van het verkeer dat er oerhinnen en onder terug gaat. En om de monumentale status te behouden. De restauratie wordt dan ook dienen met oude technieken. Dat houdt in dat we weer met grote klinkhamers in de weer zijn met vuur, om de klinknagels te verwarmen. Dat gaat weer op een manier zoals het 100 jaar geleden ook gedaan is. Dit is nog maar het begin van de Hazer Monumentenstichting. Het is onze eerste brug die wij in eigendom hebben die vandaag uitgetild wordt. Alle treien bregen op de bekende plakken in de binnenstad van Haas worden opknapt. En terug de verneemde boorman die het in Waarbrugge opneemt, kunnen we daar Azen alle van Margeniertje. Als ik dan bovenop sta en het waar op te nemen van Friesland, probeer ik deze bregen al te vermijden, maar dat slaagt net altijd. Die Utrecht gaat er op fruit. Nou, ik denk dat Haas erop fruit gaat. Het is natuurlijk een heel markant punt in Haas, de Treibregen. En dat deze oude bregen opknapt worden en weer helemaal in goede staat weer omgebracht worden, is dat gewoon positief voor de stad. Het hele project moet een tak om je kleer wezen. De Franekerijnsbregen komt door een jelle hier weer om en ooit die tijd kun je altijd hier doorheen.